Deze maand is het exact 40 jaar geleden dat gospelgroep De Regenboog wat oprichtte. We praten hier over verder met Saapke Boersma en Marten Hellinga. Ze zijn hier allebei in de studio. Goedemiddag beiden. Goedemiddag. Nou, 40 jaar geleden, dat is natuurlijk al een heel best lang. Hoe is destijds begonnen, correct? Het is begonnen met dat ik bellenworm ben. Ik ben in Verwe toen, met mijn echtgenoot. En ik was bellen, want we zijn betrokken bij de Christelijke Gereformeerde Kerken. Ik was bellen toch Wies Sjoerdstra van de Meulen. En die maakte mij enthousiast omdat hij vertelde dat ze binnen de kerken een gospelgroep oprichten wonen. En had ik daar een belangstelling voor hier, of wij dan samen. Ja. En toen vond ik dadelijk heel erg enthousiast. En mijn man en ik eigenlijk allebei. En toen ben we daar enthousiast mee begonnen. En toen zeiden ze van ja, dat willen we wel. En ik hier zelf daarvoor op een gospelgroep zitten. En dorpje daarvoor in Marm. Ja. En daar wie ik net meer bij. En dit was voor mij een hele mooie uitdaging. En ik was heel blij dat ze vregen. En ik zei ja, ik wil heel graag meedoen. Ja, dat wie toen. Hoe groot wie het toen, het koor? Of hoe moet je daar krijg bij voorstellen? Nou, ik ben hier letterlijk erbij kwam. Ik ben er ongeveer 39 hierbij. Maar hoe groot... Ik denk een stuk als 20. Ja. Nou, 20, dat is best wel een soort natuurlijk. Maar het is destijds net in Dokkum begonnen, maar niet verder begrepen. Nee, in Dokkum. Of wel in Dokkum, Ja. oké. Nou ja, en hij je natuurlijk in de loop van de jaren binnen een soort ding verhoren. Maar ja, wat is correct je richting? Ben je hem boen aan een bepaalde kerken of maakt het op zich net heel veel uit? Nee, het is zo. Wij zijn begonnen vanuit de Christelijke Gereformeerde Kerken in Dokkum. En daar zijn wij beide lid van. En nog steeds. Nog steeds. Uiteindelijk ben wij interkerkelijk worden, omdat wij de ruimte net vonden om wat meer betrokkenheid in de dienst te hebben om te jongen. En toen hebben we zei van, dan kunnen we het misschien toch beter, maar gewoon interkerkelijk worden. Dat we dan een groter bereik hebben en dat we bij meer verschillende kerken ik wil jongen kennen. En dat er meer mensen zich ik onmelden kennen die ik fijn vinden om gewoon binnen een interkerkelijke gospelgroep te jongen. En zo ben wij toen verder gegaan. Ja, en wat kerken mag je dan krijgen dan denken? Is dat hier in Dokkum speciaal of is dat wat nog wat breder? Heel het noorden, eigenlijk heel Friesland. Ja. Want je treedt nog steeds op, hè? Je mag nog steeds wel optredens. Is dat wekelijks of is dat maandelijks? Of? Nou, het zijn weer wel heel veel onvragen. Maar we streven ernaar om 1 keer in de maand een optreden te hebben. Morgen hopen we in Blijen te jongen. In de PKN-kerken. Maar dus streven is eigenlijk 1 keer per maand. Omdat iedereen zelf ook nog betrokken is bij een gemeente. En daar doe je ook al heel veel dingen. Dus dan is dat eigenlijk wel uw streven. Ja, want je treedt op, maar dan moet er gerepeteerd worden. Hè? Wat mag je daar krijg me voorstellen? Want er ben ik gewoon muzikanten bij. Hè? Ja, we hebben een combo. We zijn begonnen met een liedster combo. Met een pianist, een drummer en een organist. Nee, datzelfde. En een dirigent weliswaar. Iets de Beer, wie uw allereerste dirigent. Die kwam uit met Slavierwij. En die had de eerste periode uw dirigent west. En daarna hebben we een stukjes wat oren het opvolgen. Maar we zijn dus mijn combo begonnen. Werd ook nog een gitarist bij wie. Dat wie Alex. Want Alex en Wies wien stel. Zij gingen dus samen mij oprichten. En hij speelde dan de gitaar. En Wies wie dan sopraan. Ja, en ja, wat is die wat voor festivals jongen je? We hebben toch die repertoire krijgt uit. Ben dat speciaal? Ben dat hij hem echt favorieten die hem graag jongen? Of hoe maak ik dat jongen vissen? Nou, we jongen eigenlijk alle soorten festivals. Dat klinkt zo. Van opwekking tot mooie gospelfestivals. We jongen ook graag in verzwaringstehuizen. En dan hebben we ook een wisselend programma. Bijvoorbeeld Johannes de Heer festivals. Of wat de meeste keer vreeg je wat past in een verzwaringstehuis of in het kerken. En dat proberen we dan uit te dragen. Dus verschillend. Ja, je koor bestaat nu uit 20 leden? Of nee. Ik denk wel 34. En als combo erbij rekkers, dan denk ik al als het op politie 40 is. Dat is momenteel. Dat is best een soort. Kun je nog alleen broek of zeg je van we gaan over nog? Of? Nou, man is sowieso altijd van harte welkom. Bassen of tenoren. En vierders, ben de stem wel aardig mooi in balans.
Ja, nou hij hem binnenkort Grutfeest, hè, dat jubileum, dat wordt echt nog vierd, neem ik gewoon, hè? Zeker, dat jubileum, dat wordt komende 8 november beginnen we 40 jaar. En 8 november, of nee, we beginnen dit jaar. 16 oktober eigenlijk beginnen we, als de datum precies wordt wanneer de oprichtingsvergadering weer. Die weer 16 oktober 1984. Ja. En dan beginnen we dus echt 40 jaar. En dan horen we dat jubileumconcert horen we dan op 8 november de Jonas in de Christelijke Gereformeerde Kerk in de Oase in Dokkum. Dus 8 november dus in de Christelijke Gereformeerde Kerk, stationswagen in Dokkum, als ik me niet vergis. Dus 40 jaar de regenboog. Ga je met nog een website waar de meesten nog dingen op vinden kennen misschien? Ja, we gaan een website. En volgens mij is dat gewoon www.deregenboog. En dan spreekt het voor zich. Dat kan meestal wel makkelijk gezegd, vinden. De broeken waar die website, die hebben we in het verleden volle meer broekt. Laatste tijd kun je merken dat de social media verhoort. We doen het ook volle meer via Facebookpagina's. En zo staat het dus nou op, als dan zeg maar via Facebook Gospel op de Regenboog intoetst, dan krijg je dus alle informatie ook wel binnen. Oké, dus dat staat ook alles op de gospelgroep De Regenboog. Dus deze maand 40 jaar jubileum wordt Gruts viert. Tieren dank voor Jem Vrouw, Saapke Boorsma en Marten Hellinga.